ook. Ja. Ja, oké. De volgende keer weet ik heel zeker dat ze weer komt. Met een bol tussen de been. Is dat veel werk om zo'n springkussen hier te krijgen? Nou, om zo'n springkussen hier te krijgen is een hele handel natuurlijk. Maar we doen het keer voor de opslokkers onder andere. We zelf leveren de spelkussens voor de kinderen erbij. En ja, het is toch wel 's morgens op tijd beginnen. Brand wel wat aanrukken, 11 kub water erin en dan krijg je zo'n spektakel. En wie heeft het spelje? Dit is gewoon zwaamspringen. Heel simpel, zwaamspringen. Ja, prima! Perfect. Je biedt inderdaad de box, ja, dan gaan we het gewoon doen. Het werk is prima. Dus, Was het simpel? Tot nu toe wel, maar dan kan dat je een pilsje in, dus dan gaat het waarschijnlijk lastiger. Of beter. Oh, dus je springt stukken? Nee, nooit. Dat is de eerste keer. Oké. Dat was goed, die goal. En zo naar binnen is. En Marcel Tuinbouw met, en dan zijn het gewoon die 50 euro die pak ik voor de evenementenpot pak ik. Zwaamspringen, het ging toch niet zo goed, hè? Nee, dat kan ik wel zeggen. Ik ga op dat ik er druk over heb, zo gewoon, maar ik geloof dat ik net voor het midden geland ben. Maar het ging om een weddenschap, dacht ik, of niet? Ja, halve weddenschap. Als ik mid zou springen, dan zou daar me niet 50 euro in de evenementenpot stoppen. Zo, iedereen. En als ik niet met zou springen, dan kreeg daar me niet 20 euro van mij. En die 50 euro die zal bijeengehaald hebben. Dus het zou in totaal 70 euro zijn. Dus dat hebben ze voor nu voor de evenementenpot bijeengehaald. Kijk, dat vind je dapper. Gang zo door, jong. Ja, op hoog. En dames en heren, we spreken nu even aan wedstrijd. Gesprongen uit de Geven van Ogen. Een geweldige applaus, wil ik zeggen. Maar eerst al. Echt genoteerd. Dus vanmorgen gaat van hem verwachten. Klaar? Ja. Dat was het 20.